Hier tussen, je zag het zo aankomen vliegen en dan glipt ze ineens. Kijk, hier komt ze weer. Dat is een akkerhommeltje. En een akkerhommel is een hele algemene soort. Maar wel altijd leuk om te zien dat die er is. Want dit is namelijk een soort die nestelt boven de grond. En die heeft daardoor ook een beetje ruig nodig plekjes waar hij heel goed zijn nestje in kan maken. Sinds de kleine zaag ingepolderd is, staat het niet meer onder invloed van getijden. Wouke onderzoekt wilde bijensoorten, zoals de akkerhommel, in verruigde cultuurlandschappen. Nu gaat de handschoen aan, want hommels die kunnen goed steken. Een akkerhommel heeft heel veel kleurvormen, dus het kan ook heel geel zijn. Maar dit is een wat donkere vorm, dus deze is zwart met een oranje-rood borststuk en een oranje-rood kontje. Als je ze verkeerd vastpakt, dan kunnen ze best wel daar schade aan ondervinden. Dus je moet ze altijd heel goed bij minstens 2 onderdelen vasthouden. Maar bijen zijn best wel robuust, die hebben daar niet zo snel last van. Zoals je zo meteen zal zien, als ik haar loslaat, vliegt ze ook gelijk weer weg, alsof er niks aan de hand is. Net de verkeerde kant op. Snel er vandoor. Nieuw. Het lijkt een hele grote bij, dat is het ook. En dan denk je waarschijnlijk, oh, die pak je vast. Hoe doe je dat nou? Die kan toch steken? Maar dit is een zandbijtje. En die hebben ze hebben nog wel een angel. Maar ze steken gewoon niet, omdat dat een of andere manier niet meer in hun zit. En dit is een grijze zandbij. Een hele vroege soort, dus ook een vrouwtje. En deze die is volledig afhankelijk van stuifmeel van wilgen. Dus die griende hier verderop heeft zij zeker nodig, want een bij zelf eet nectar. Maar haar bijtjes eten stuifmeel. Nou, het is een vrij forse bij en ze is bijna helemaal zwart en grijs. En ze oogt ook wel een beetje dikkig. Als ze een beetje aan het vliegen is, dan valt ze wel ook gelijk op. En daar kan je er goed aan herkennen. Die mag weer vrij. Ja? Oei. Je ziet hier een mannetje heel zenuwachtig heen en weer patrouilleren. Die ga ik nu proberen te vangen. Ja. Dit is een gewone saggenbij, een mannetje. Als het een vrouwtje was, had ik nu heel erg oud gezegd, want die kunnen echt heel goed steken. En de mannetjes kan je heel goed herkennen aan het gele voorhoofd. Dus wat wij zeg maar gezicht of gelaat zouden noemen, dat is bij hen helemaal wit-geel. Ja, mag er nog wat dichterbij? Ja. Kijk die goed zo? Ja, mag nog iets dichterbij. Niet te lang. En wil je hem nou onderscheiden van andere soorten, dan moet je kijken naar zijn middelste been, of voet, hoe je dat wil noemen. En die heeft hele lange zwarte haren. Dit is wat we dan noemen een aardhommelgroep. Maar deze moet je echt of onder de microscoop leggen of zelfs met DNA-analyse moet je gaan kijken welke soort het is, omdat ze zoveel op elkaar lijken. Dit is een hommelsoort die onder de grond nestelt. Bijvoorbeeld heel graag in oude muizenholletjes. En muizenholletjes heb ik hier al voldoende gezien, dus daar zit ze dan graag in. Maar dit is zo'n soort, deze aardhommelgroep, deze vind je bijna overal. Als er bloemen zijn en muizenholletjes.